Hey, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik ben vandaag met Lynn. En ik heb er heel veel zin in, want wij gaan vintage shoppen. En ik wil nooit. Precies. En dat wil ik. Ja. En gaan jullie naar binnen? Ja, let's go. Nou, Lynette heeft al gelijk iets. Degene die nog nooit vintage is gaan shoppen. Oh my god. Ik vind dit echt cool, hè. Het is wel echt groot. Het is W29L36. Nou, pas ik echt nooit, maar hij is echt leuk. Van Levi's. Kan je voor mij ook niet even een klein maatje vinden, Lynette? Godsamme, hé. Kijk, ik wil dus even... Mijn tasje begint los te laten. Deze. Dus ik dacht, als ik nou een nieuwe vind... That would be great. Deze is wel cool. Zo'n kleur is ook echt. Ja. Heel leuk. Oh my god, echt zo. Kijk, heb je een leuke trui, net? Ik ben leuk. Kijken. Maar, maar ik moet even zoeken. Je kan nooit genoeg trui hebben net. Ja, is echt zo. Hey, original Levi's. Ja. Dit is voor mij. Ja. Look. Ik vind het best wel cool. Hij is best wel klein. Hij is maar 15 euro. Ja. Nou, nee. Jongens. Ik kan hem wel cute stylen. Ja, hè? Ja. Dit was vroeger, weet ja. je nog? Ja, daar liep iedereen mee. Look at this. Oh mijn god, dit is echt oud. Je hebt hier ook gewoon Adidas en zo en Kappa en zo. Ja, ik zag het al, ja. Dat is wel nice. Look. Ik vind dus van dit soort jassen, vind ik zo leuk met dit, zeg maar. Net zo ready om te passen. Zo een moet jij even, oh deze was wel leuk. Echt zo flaf. Zo, dat is echt zwaar, hè? Heel leuk, maar wel, nou, is echt te zwaar. Oh. Ik vind hem wel heel leuk. Het is wel leuk voor, eigenlijk voor feestdagen en zo. Ja, hè? Zo, is alleen maar velvet hier. Go for it. Hey. Welkom aan boord. Elke keer als ik dit soort dingen pas, zijn ze te groot. Ja, maar zie je? Weer te groot. Ja. Oh mijn god, deze jas. Oh my god, kijk wat hier allemaal ligt. Dat is van Romane. Dus, hè? Bye. Hoe leuk is deze sweater? Hij is helemaal niet zo cropped. Maar ik heb best wel high-waisted broek nu aan. Oh mijn god, I love the color. Net, kijk even, ben je ready? Deze was volgens mij 19. Best wel duur eigenlijk, maar ik vind hem echt zo leuk. Staat je echt heel goed. Vind je? Ja, maar puur omdat je het gewoon waarschijnlijk nooit draagt. Hij is heel leuk. Vet hij leuk. Is made for you. Gewoon. Ja, hij past. Het is gewoon perfect. Perfect. Ja, en die kleur is mooi, hè? Ja, ja, deze ga ik sowieso nemen. Hé, ik vind het leuk. Hoe lang ik ernaar kijk, hoe leuker ik het vind. Hij is op zich wel cute. Alleen... Dat je het in één keer ook... Hij zit hier. Weet je wat ik even zou doen? Even je schoenen eronder. Dat is ook altijd beter, ja. Oké, ik heb nu de Burberry jas aan. Als die even focust. Maar ik lijk op een potloodventer. Kijk hoe groot. Ik weet niet. Wat vind jij van deze trui? Ik vind het leuk. Maar hij is niet... Hij scheelt niet. Maar mij. Ik weet het niet waarom. Maar hoe leuk is deze outfit wel? Ja, vind je die broek begin ik Die broek begin ik heel leuk te vinden. Deze jas is horrible. Wil je deze jas passen? Ja, ik vind hem echt heel leuk. Maar ik denk dat jij bent iets langer. Oké, okay, ik heb nu deze spijkerjas aan. Ik vind hem zo cool. Ik vond zeg maar dit heel tof. Ik was ook bij mijn groene trui, maar ik vond dit eigenlijk wel cool. En dat hier zo'n ding zat. Hij is wel natuurlijk oversized. Wat is er? Oh my god, lijkt je ook op een potloodventer? Nee. Nee. Maar, ik wou even net zeggen. Ja, een bloesje is wel super voor jou. Nee, dit is wel schoon. Kijk even er. Is fucking leuk. Ja, vind je? Ja? Girl. Anders zou ik het niet zeggen. Let's be honest. Lynette zei tegen mij, ja, jullie vinden altijd leuke dingen en ik vind altijd grandma stuff. Kijk, kijk haar. Even serieus. Maar qua lengte zou het echt mooi zijn trouwens. Maar die ja, schouders. Ik waar is je schouder? Ja, nee. Maar de kleur is al super is mooi, hé. Fancy als. Echt fancy, ja. Maar nee, het is niet. Nee.
Nee, hij is ook 120 euro, nee, toch? 115. Je leed een beetje op een pinguïn. Ja. Nou, doe maar uit, ja? Oh, die spijkerjas is 50 euro. Echt? Ja, vind ik toch wel expensive. Ik heb nu een andere spijkerjas aan, maar... Kijk dit nou, het kan toch niet? Ik vind de Nike sweater heel erg leuk. Hij is best wel groot wel, maar... Hij is echt leuk. Ik weet niet hoe duur die is. Maar ik vind hem echt leuk. Ik denk dat deze nog geprijsd moet worden, want... Hij is nog niet geprijsd. Maar ik weet het niet. Maar kijk, als ik hem uit mijn broek doe, is hij echt... Huge. Lynette heeft echt de meest passende broek, maar then this happened. Het is zeg maar niet. Ik lelijk, weet het maar niet. Het is gewoon een beetje too much of zo. Ja, ik weet het niet helemaal wat erop staat, maar het is gewoon als er één was of zo, dan was het echt gewoon ja, want fijn. Ja, hierachter heb je ook wat. Ja, die vind ik nog wel oké. Okay. Ik heb deze trui aan en ik vind deze ook heel erg leuk. Zet Paris op met een Nike teken. I like it. Maar het is gewoon een basic. Ja, het is gewoon een basic sweater. Als je moest kiezen tussen de groene sweater of deze, wat zou je dan doen? Sowieso die groene. Deze is 19 en deze is 15. En ik twijfel echt welke ik moet nemen van de twee. Of allebei. Maar ik weet het nog niet, want deze is volgens mij niet echt van Nike. In ieder geval, ik weet niet. Er zit geen kaartje meer in. Ik heb nu deze Levi's trui aan en de kleur is beautiful. Ik had niet verwacht dat dit mij zou staan, zo'n kleur. Hij is wel heel erg groot. Ik heb hem nu in mijn broek gedaan en hier niet. Dus dit is best wel heftig. Lynette heeft nu met schoenen aan. En I love it. But she's still not sure. Hoe leuk is deze trui, jongens. Het is wat anders qua kleur. Ik vind hem zo leuk. Ik weet niet hoeveel die kost. Hij is 25. We're struggling. Hij is echt leuk, maar ja. Als hij niet lekker zit, dan weet ik dat dan hij dan slaat het nergens op. Pakken, weet je nee. En ik zit met deze nog steeds, dus. Ja, ik vind hem leuk, ik zou hem doen, maar that's me. Ga je hem toch passen trouwens? Nee, ik denk dat hij te groot is. Dan moet ik weer mijn schoenen helemaal uit. Ja, maar nu sowieso, hè? Wat? Je moet sowieso je schoenen uitdoen. Grapje. Ja, dat is waar. Ik heb nu de Champion. Sweater aan. En eigenlijk vind ik hem wel heel leuk. Maar hij is best wel groot ook. Maar het heeft wel wat met die flared. Oh my god. Oké, ik ben benieuwd, Lynette. Huh? Hij past gewoon. Ja, het is een 28, man. Maar, oh, hier is hij echt. Huge. Ja, wat, Wat vind je van de... Leuk, maar... Maar... Ik vind deze eigenlijk ook wel leuk. Alleen hier zit wel een vlekje. Maar ik vind hem wel leuk met dit. Als dit als outfit. Ja, het kan wel. Als hij nog langer was geweest, had je hem als sweaterjurk. Ja, deze is 25. En die sweater is 20. 45. Go me. Net, ik heb best wel honger. Wij zijn klaar. Ik ben echt excited. Oké, Lynette gaat waarschijnlijk niks kopen. Maar ik heb dus twee dingen. Dit is trouwens mijn outfit van de dag. We gaan naar de kassa. Let's go. Tadaa. En Lynette heeft nothing. Maar ze heeft wel een leuke jakka. Die kop van mij. Het is echt even een mes. We zijn allebei een mes vandaag. Ja, maar ik ben echt blij dat je ook met mij een mes bent. Allebei een mes, ja. Inmiddels zijn we weer thuis. Bij mij thuis. Ja. Aan het begin van de video zag je dat Lynette nog nooit vintage had geshopt. Ja. Dus, wat was je conclusie? Nou, ik ben oprecht verrast, want ik ben misschien altijd gewoon de verkeerde vintage winkels ingelopen. Ik denk het, want ze liep binnen. En je moet ook wel gewoon echt de tijd ervoor nemen. Ja, ik ben iemand van, ik loop een winkel in en als ik niet op dat moment iets leuks zie, dan ben ik ook weer weg. Dus je moet gewoon echt goed zoeken. En ik heb oprecht leuke dingen gepast vandaag. Alleen... Het was het net niet. Die broeken waren het allemaal gewoon net niet. Maar het is ook gewoon moeilijk, echt hè? Jammer. Ja. Ja, want ze waren niet duur, maar ze waren echt leuk. Anders had ik ze echt gekocht. Ja, ik vond sowieso Vintage Island echt super nice winkel. En... Veel Adidas, ja, Champions. Hebben echt nice. Levi's ben ik heel veel tegengekomen. Ja. En gewoon niet... Nee, gewoon inderdaad ook niet super duur. Dus nee. Ik ben echt aangenaam verrast. En ik ga het winkeltje zeker onthouden. Misschien kom ik er vaker. Oké. Als je het leuk vond, doe het omhoog. En check sowieso het kanaal van Lynette. Het staat hieronder in de beschrijving. En we hebben een...
Sushi moet ik hebben opgenomen. Dus ga dat ook even checken. Zal ik allemaal hier beneden linken. En dan zie ik jullie